ben je nou meer een voetballer of een hockeyer? Nou, sowieso geen oud profhockeyer. Gewoon oud hockeyer. Ik heb hockey nooit als mijn beroep gezien. Ik deed het altijd omdat ik het fantastisch vond. En ik heb zo enorm lang in de hockeywereld gezeten. En ik kreeg de kans om te kijken bij een andere sport. In dit geval voetbal. En bij AZ. Ja, ik heb in Alkmaar op school gezeten. Ben daar opgegroeid. Ben daar zelf ook begonnen met hockey. Dus bij gesprek 1 voelde dat al meteen heel erg goed. En dit WK, hoe kijk je daarnaar hier in Den Haag? Nou, ik ben er iedere dag geweest. En het gaat goed, hè, want we winnen alles. En het is mooi weer en de tribunes zitten vol. Dus ik denk dat Nederland zich fantastisch presenteert als inderdaad hockeyland, zoals net al werd gezegd.